Maar Jos gaat het wat minder. Thuis in Amsterdam vertelt de Miranda dat er nog net ontskilder in Takam is. Omdat er een grut verlies verwerkje moet. Goeie vriend van ons, 63 jaar, overleden aan kanker. En ja, dat was niet makkelijk. Jos had het ons zwier omdat hij werkloos is. Maar dat jouwt hem echt de kans om hem dat te lezen op het schilderen. Vorig jaar werkloos geworden, geen baan meer. En toen heb ik het helemaal opgepakt, maar ik ben 53. En gezien mijn aantal sollicitaties en de antwoorden die je daarop krijgt, gaat hem dat niet meer worden. En toen dacht ik, nou, dan is dit een mooie gelegenheid om dus dat op te gaan pakken. En daar gaan we nu vol voor. De hoop daar ook van te kunnen bestaan. Ja. En is het niet zo, lukt het niet, want dat zou ook eigenlijk heel makkelijk kunnen gebeuren, dan zien we het wel. Wij komen wel ergens terecht, zolang we elkaar aan rennen. Ik denk dat nog het allerbelangrijkste is. Dus dat gaat wel lukken. Of het nou wel of niet lukt, het gaat altijd lukken. Dat is het voordeel ervan. Ja, toch? Dat is toch een voordeel als je... Mooi gezegd. Ja, kan je toch in principe niks gebeuren. Als je van elkaar houdt, als je gelukkig bent met elkaar, nou, dan kan je niks gebeuren.